Goedemorgen, guys. Het is vandaag vrijdag. Fucking vroeg. Ik heb gewoon afspraak op mijn nagels. Dus om 9 uur 's ochtends. Omdat er een plekje vrij is gekomen. Dus ik ben gewoon kapot. Ik ben gewoon geen ochtendmens. Ik haat ochtenden. Ik hoop dat ik nog koffie kan scoren. Want ik ben een beetje aan de late kant. Ik heb een beetje 5 minuten speling. Normaal gesproken doe ik altijd op het kwartiertje. Zodat ik koffie kan halen. Maar even kijken. Ik kom dus nu precies op tijd aan. Dus ik ga gewoon nergens stoppen. En ik ben blij dat ik mijn auto heb gepakt. Anders moest ik denken, was ik echt laat. Ik ben net klaar met mijn afspraak. En ik ben weer zo happy. Het is gewoon perfectie. I love it. Ik ben echt zo blij. Yes. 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 Ik ben inmiddels weer thuis. Ik ben even aan het klaarmaken. Nesim is hier zijn tanden aan het poetsen. We moeten even samen naar de tandarts vandaag. En Nesim is echt al zo'n 4 jaar niet geweest. Ik maak niet zo. Ja. Jij bent toch heel bang. Nesim is echt heel bang. Hij is gewoon heel lang niet geweest. Plus, ik heb net van. Sorry, maar je poetst mijn tanden elke dag maar 2 keer. Maar je bent nog steeds niet naar de tandarts geweest. Ja. Boeien. En nu gaan we erheen en nu vind je het spannend, dat vertel ik gewoon. Ik was net mijn neppe sproeten aan het tekenen. En wat zei je over mijn sproeten? Het lijkt op een huidziekte. Het is heel natural, wat zeg je nou? Maar waarom doe je dat echt toch niet? Ik krijg wel een beetje naar de zon. Hij lacht me gewoon uit, hè? Leuk. Nee, ik vind het gewoon mooi. Ja? Ja. Leuk. Weet je dat vroeger ook in de mode was? Wat? Zo'n dikke vette moedervlek naast je mond. Ja, zoals Cindy Crawford. Ja. Die tekende ik vroeger ook. Echt? Ja. Vooral in de Arabische landen was het heel wat. Eeuw, je bent zo vies. Guys, ik heb me even heel snel klaargemaakt. Ik heb geen tijd om mijn haar te doen, maar maakt niet uit. We hebben vanavond nog een afspraak en dan ga ik mijn haar wel. Wat gaan wij daarna doen? Even wat eten, denk ik. Oh, dan trek ik schoenen. Ja. Ik had geen tijd om mijn haar te doen dus, maar ik heb even aangedaan een shirtje van Zara Basics en een oud jasje van Boohoo. Je moet tegenwoordig echt een jasje weer aan, dus ik ga weer even aankopen doen voor de herfst. Een paar weken terug was ik aan zeiken over zomerkleding dat ik niet had. En nu moet ik weer zeiken over de herfstkleding die ik niet heb. Ik heb hieronder. Ik heb een heel simpel outfit hoor. Basic shirtje. Jas. Broek van de Primark. En ik heb gewoon weer die mango sneakers aan. Als je deze zon zou zien, dan zou je bijna denken dat ik aan het liegen ben over het weer. Gezongen. Wij zijn nu bij de tank. We hadden net een discussie over wie de eerst ging bij de tandarts. Want Nesim is heel bang. Maar ik wilde gewoon vanaf zijn. Ik haat als ik moet wachten bij de tandarts. En ik denk dat hij wat langer gaat overdoen dan ik. Maar ja. Vandaag op mijn lippen. MAC Strip Down Lip Liner. En als lipgloss. Die heb ik even mee. Heb ik deze van Fenty. Diamond Milk. Deze is echt zo mooi. Nes, heb je er zin in? Nee. Wij zijn klaar met onze tandartsafspraak. Het ging best wel goed. We zijn hier weer in het tentje, want het is echt heel hard gaan regenen. Wij wilden eigenlijk bij de ontbijten. Maar door de regen kunnen we er echt niet in. We zijn nu even aan het wachten. We gaan hier even een koffietje drinken en daarna gaan we verder. Ik ben trouwens dus naar Skins geweest hiernaast. Die hebben echt heel lekkere, chique parfums altijd. Ik heb echt die heel lekkere, sterke parfums altijd die heel lang blijven. Dus ik heb even een paar testertjes meegenomen van mijn favorieten. Ik heb er 3 die ik echt heel erg lekker vond. Die heb ik even meegenomen. Dan wil ik even straks kijken hoe ze worden. Oh, deze is echt lekker. En dat echt heel grappig was, er was één parfum die echt iedereen lekker vond. De Baccarat Rouge ofzo. En die heb ik dus net geroken. Want ik wou hem echt bijna online halen, want iedereen daar zo positief over was. Toen heb ik hem net geroken en ik vond hem echt gewoon 10 keer niks. Ja. Maar eerst heb ik ook nog een cappuccino, we gaan alleen even wat drinken. Ja. Dankjewel. Dankjewel. Maar ik vond hem dus echt gewoon 10 keer niks. Zo zie je dus maar dat je gewoon echt. Ja, de hype is niet met geloof. Nee, maar iedereen heeft gewoon een eigen smaak. Ik vond hem echt gewoon heel vies, heel vies zoet gewoon. Het is gestopt met regen. Eindelijk. Dus wij gaan lekker lopen naar Meadow.
We hadden het net over mijn verjaardag. Oh, verjaardag, wat is dat? Aankomend november. Oh ja. Is een heel speciale verjaardag voor mij. Is een hele speciale verjaardag. En we hadden het over wat we van plan hebben met mijn verjaardag. Kijk, vakantie gaat er niet worden. We zijn het er wel al over eens wat de cadeau gaat worden. Ja. Dat ga ik niet zeggen. Nou guys, we zijn inmiddels in Meadow. Dit is de plan. Ik wil een vegetarische omelet nemen. Zo. Ik heb dus een groente omelet. Oha. Wat is dit? Oha. Is ook veel groente, ja. Nessum's omelet is echt lekker. Ik zeg tegen Nessum, ik wil jou nog gewoon pak mijne. Want hij zei dat mijne zogenaamd heel lekker was. Ja, nee, niet zo overdreven dat ik het wil. Dan heb ik lekker een eitje. En je elke dag zegt, ik ga beginnen. Ik ga niet alles eten hoor. Morgen. Ik heb een beetje vals gespeeld. Ik ben dus naar Skins gegaan. En daar heb ik gewoon mijn droomparfum gevonden. Geloof me als ik zeg dat het bij mij echt nooit gebeurt. Ik probeerde een bepaalde merk uit. En toen ging ik die luxury lijn daarvan uitproberen. En toen vond ik hem gewoon. En toen vroeg ik dus naar de prijs. En toen ging ik hem dus googlen daarna. En ik kon hem dus gewoon op internet, kon ik hem op bepaalde sites vinden voor €80 goedkoper. Want er was net echt korting. Die webshop heeft dus nu toevallig korting. Dus ik ben echt zo happy. Ik ga hem gewoon zo gelijk bestellen. Want dit is echt, echt mijn droomgeur. Inmiddels thuis. Ik heb me lekker klaargemaakt en mijn haar gedaan. Mijn haar is dan echt zo mooi. En dat heb ik altijd bij de tweede dag. Dat het gewoon echt perfect zit. Ik heb van die... nepwimpers op voor Ardell, waar ik heel blij mee ben. En ik ga nu even snel lipgloss op doen. Ik wil altijd zeggen van ik ga dit doen en ik ga dat doen en ik ga dat doen. Maar ik heb niet eens gezegd waar we zo naartoe gaan. Maar wij gaan dus naar een show van Patrick Lauraij. Ik weet niet of jullie hem kennen, maar het is een comedian. En Daniel Arends. En dan Daniel Arends. Maar ja, ik wil echt al zo lang naar Patrick Lauraij. En Nessim stelde het laatst voor. Hij had gewoon random kaartjes. Echt Nessim weer. En ze zijn altijd binnen een kwartier altijd uitverkocht. Dus we hebben daar echt, echt, echt heel veel geluk mee. En ik ben heel erg blij dat we daar naartoe gaan. Ik ga even mijn lipgloss pakken. Zo, wij zitten inmiddels in de auto. We zijn er alweer bijna. Ik ben vandaag echt heel blij met mijn haar trouwens. Maar we gaan dus naar de Comedy Club. Wij gaan altijd naar Comedy Club Haug. Voor als jullie die niet kennen. Echt een aanrader. Het is gewoon een heel kleine comedy club en daar komen echt heel veel mensen les, toch? Ja. Waaronder Nessie komt daar ook. Maar vandaag is Patrick Lauraij. Ik heb er echt heel veel zin in. Heb jij zin in? En Daniel Arends. Jij geeft Daniel Arends totaal geen respect. Die man is een van de grootste comedians in Nederland. Geen respect? Je noemt hem nooit. Die wou met je zijn, we gaan naar Patrick Lauraij. Dat is een dubbel show. Ja. Ik vind die andere misschien ook wel goed, maar ik ken hem nog niet. Ja, dat kan ik toch niet zoveel over zeggen dan? Ja. Ik heb respect voor iedereen. Maar ik heb er echt heel veel zin in. Spannend hoor. En ik ga daar waarschijnlijk ook gewoon snacks bestellen. Want de show duurt langer dan 1 uur, zeg maar. Nou, dan heb ik gewoon trek. Het is ook echt zo etenstijd dat we daarheen gaan. En ik vind mijn nieuwe lipgloss echt heel mooi. Love it! Zou die ongemakkelijke box op zijn droog? Zou je hem? Oh guys, we zijn net klaar. Hoeveel fiets had ik? Het was echt heel erg leuk, oprecht. Leuk, hè? En je had inderdaad gelijk, want een andere comedian. Comedian is het gewoon? Ja, comedian. Was ook gewoon hartstikke goed. Dus ik heb het echt gewoon naar mijn zin gehad. Het heeft nog langer dan 2 uur geduurd. Jongen, jongen, jongen. Wij zijn thuis! Heel leuke avond gehad. Ik ga eventjes mijn pyjama aandoen. En denk ik dat ik even een klein slaatje of zo ga maken. Ik weet niet waarom ik dat voor het slapen ga en zin heb in salade. Ja. Of lekker fruit. Maar ik weet niet of we fruit hebben. Hebben we nog veel fruit, Nes? Meloen! Ja, meloen. Oh, lekker. Maar dan haal ik hem alvast uit de koelkast. Ik vind het altijd heel erg koud als hij net uit de koelkast komt. Meloen snijden? Ja. Lina! En Lina? Oh ja, Lina! En Lina dan? Lina! Wat doe je? Ik ben zo mooi! Ach, Lina! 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 Nee, grapje. Lina vindt dat niet. Doe dan, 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 doe d
Kijk hoe lekker, kijk hoe lekker deze dikke kont is, deze dikke vette reet. Dikke kroket. Dikke reet. Oh, de lekkerste kat van de wereld. Dit is een dikke hoofd. Dit is een dikke vette kop. Dikke vette kop. Nee, laat hem met rust. Laat hem met rust. Nooit.